Welkom bij nieuwe Seriekings. Deze keer meer een comedy kings, want we gaan het hebben over comedies op Netflix. Melle en ik hebben gewoon een weekend lang niks anders dan Netflix gekeken en dachten we gaan er gewoon een items over maken. En aanleiding specifiek was Jim Jefferies. Ja, Freedumb. Marriage is until death. It's a shit contract. 100 years ago, the life expectancy of an American was 52. Now it's 83. Fuck that! I hate to break it to you, but it may not be the freest place on earth. Every single English-speaking country on earth is free, and most of the countries are also free. All right, everyone! This isn't a TED Talk. If you want to shoot me, now's the perfect time. So anyway, Donald Trump. There's a little bit of me that thinks, fuck it, let's do it. Let's do it and see how fucking crazy shit can get. I love America, I truly do. But you constantly say freedom all the time. You know when you're singing the national anthem at the baseball and the person holds the note free for a little bit longer than they should until all you Americans fucking come in your pants? Hij heeft hem ook opgenomen specifiek voor Netflix en ik heb het idee dat dat ook iets is wat nieuw is. Dat stand-up comedians gewoon de rechten van een nieuwe show gewoon verkopen aan Netflix. Hij was niet de eerste, want volgens mij zijn er een paar voor geweest die dat ook. Maar omdat Netflix merkt dat die stand-up specials zo goed lopen, gaan ze dus nu specifiek ook zeggen tegen comedians, wil je een special opnemen, dan gaan wij het financieren en dan zetten we het op Netflix. Ja, op die manier. Oké. Dus dat is wel al een tijdje aan de gang. Dus er staat ook best wel veel comedy op Netflix. Ja, en er komt ook steeds meer. En ik bedoel, ik heb sowieso, als ik kijk naar mijn Netflix-gebruik de afgelopen 2-3 jaar, denk ik. Toen ik eerst, ik kan me herinneren, volgens mij was je er ook bij, waren een of andere Netflix launch party. En toen kregen we een jaar lang Netflix. Daar was ik niet bij, maar ik weet precies. En toen dacht je, waarom staat er niks op? Ja, het was echt geen reet aan. En het was leuk als je in Amerika inlogde met de VPN en weet ik veel. Maar tegenwoordig, Jesus Christ, ik denk niet eens meer aan Amerikaanse Netflix. Want ik vind het gewoon prima wat er op de Nederlandse Netflix staat. En het is niet dat ik nou elke dag non-stop 10 uur lang Netflix kijk. Maar ik kom niet door alle goede content op Netflix. Ik denk dat als je je kwaad maakt, dat je altijd wel iets kan vinden om te kijken als je niet weet wat je moet kijken. Ja, nou dat is waar. En zodoende kwam ik op een gegeven moment uit bij de afdeling stand-up comedy. Om te beginnen door een nieuwe show van Louis C.K. die online stond. En altijd lachen, ik ben Louis C.K. fan, dus leuk. En toen kwam via mijn favorieten, kwam toen vervolgens Jim Jefferies voorbij. Ja, want die andere, die Bear, die vorige stand-up special van hem, staat er ook op. Oké. Dat is het volgens mij, want volgens mij heeft hij iets van 4 of 5 specials nu gemaakt. En dan staat er dus 1 ander op, staan er 2 op. En die Freedumb, dat is dan de nieuwste en ook vrij actueel, moet ik zeggen. Ja, nou ik denk dat zijn vorige show, die overigens niet op Netflix staat, daar is hij doorgebroken door zijn, hij had een soort sketch over gun control. Ja. Jim Jefferies is een Australische stand-up comedian die overigens in Amerika woont en ook getrouwd is met een Amerikaanse, geloof ik. Hij woont gewoon in L.A., maar hij kijkt dus eigenlijk naar Amerika door de ogen van een Australiër. En dat is altijd grappig, weet je, omdat Amerika natuurlijk een belachelijk land is, zeker door de ogen van een stand-up comedian. Dus hij heeft wat dat betreft voer genoeg om over los te gaan. Maar goed, hij begint met die gun control en hij heeft zo'n scherpe sketch gedaan over gun control. Dat is viral gegaan en zo werd Jim Jefferies eigenlijk beroemd. Ja, moet ik wel zeggen, hij had natuurlijk ook hiervoor heeft hij een televisieserie gehad. Ja. Waar ik even de naam van vergeten ben, die ik wel heel leuk vond. Daar komt overigens die vrouw waar hij het over heeft, waar hij mee getrouwd is en een kind mee heeft. Die heeft hij in aflevering 1 ontmoet. Die speelt een hoer in aflevering 1. En die was verbazingwekkend genoeg een maand later zwanger. Dus sindsdien is het zijn vrouw. Maar goed, dat is wel het ding waardoor die is doorgebroken. En dat is ook het ding waarom nu Netflix waarschijnlijk heeft gezegd, oké, kom maar hier en doe maar je special. Ja, nou logisch. Ik moet je wel zeggen dat, en ik bedoel humor helemaal, het is echt een hele verfijnde smaak die mensen moeten hebben. Je vindt Jim Jefferies leuk of je vindt het niet leuk. Ik vond Freedumb, zoals die heet, het is echt behoorlijk dom vertaald. Vrij dom en niet vrijheid. Ik vond het niet zijn leukste show tot nu toe, maar er zitten een paar dingen in waar ik echt
keihard om gelachen. Maar het ding is ook, en dat merk je vooral, die opbouw van die show, het is een soort van 3D-delen. Het begint met het lichte gedeelte, dus de poepen, de plasgrappen. Ja. Dan gaat hij iets serieuzer en aan het einde is het eigenlijk niet meer een stand-up show, maar meer een soort van politieke statement waarin je het heeft over hoe het is om vrij te zijn in Amerika. Ja. Oftewel dat je dat helemaal niet bent. Nee. Of ergens ter wereld. Ja. Dus wat dat betreft, ik vond die vorige ook, die was gewoon over de hele linie grappiger. En dat is hier denk ik ook niet zijn bedoeling geweest. Hij wilde ook een statement maken, ook omdat hij zoveel aandacht heeft gekregen door die gun control sketch. Ja, ik vind dat interessant, want ik vind hem een stand-up comedian die van zichzelf zegt dat hij niet zo slim is. Dat is heel interessant, dat hoor je hem een aantal keer zeggen, zo in deze show als zijn vorige show. En toch, als je kijkt naar zijn analyses en je kijkt naar zijn verhaal, dan is het allemaal echt heel erg slim. Maar hij vindt het gewoon tof om vanuit die underdog-positie, een beetje de working class guy, die observaties te maken en erop te reageren. En hij heeft letterlijk een heel ding dat zijn zoontje naar school gaat en die gaat natuurlijk in LA naar een of andere rijke kutcrash. Hij vertelt daar ook heel grappig over dat er zelfs een dinosaurus in de tuin staat die echt kan bewegen of zoiets. En hij vindt het heel cool, maar goed, de andere kids zijn allemaal daar eigenlijk al lang weer overheen. En hij vertelt dan ook dat hij die ouders ontmoet en de ene is een hersenchirurg en de andere een kernfysicus. En dat hij zich eigenlijk daar een beetje soort van niet goed genoeg voor voelt. Maar als je vervolgens kijkt naar de inhoud van zijn show, is het wel weer heel erg goed. En dat vind ik heel grappig, dat hij zichzelf de hele tijd een beetje wegzet. Hij zegt van, ja, ik weet het ook niet, ik ben zo dom, maar, puntje. En dan komt er iets heel scherps. Hij speelt dan op dat moment natuurlijk zijn eigen straight man. Hij doet gewoon, het is een soort van aanslinger. En het is ook, zeg maar, om mensen, weet je, die hem persoonlijk aanvallen op iets wat hij als grap verkoopt, of welke grap is. Hij bedoelt het met humor. Het is niet alsof hij echt, weet je, die dingen die hij zegt zijn niet allemaal echt waar. Ja. Hij zegt, ik wil mensen aan het lachen maken. Dus weet je, het is wel een soort van buffer tussen hem en het publiek in. Ja, dat om over te zeggen rape, dat hij dom is. Dat stuk over rape, dat zit in Freedumb, toch? Dat zit in Freedumb. Ja, ik heb ze alle drie vrij kort op elkaar gekeken. Ik wist niet meer wat waar is dat. Maar hij had inderdaad ook zijn statement. En ik bedoel, wat je nooit moet doen bij steeds grappen na vertellen. Maar hij had een van de insteek van een heel stuk over Bill Cosby is dat als je dan toch verkracht wordt door iemand, laat het dan in godsnaam Bill Cosby zijn. En dat vond ik een soort van, dat is typisch Jim Jefferies. Weet je, het is hard en lomp en volledig over een soort grens heen, waardoor je een beetje ongemakkelijk voelt. Maar je begrijpt wel wat hij bedoelt, weet je. Je begrijpt wel hoe die daarbij komt. Nou, en het is in een show, omdat hij het zo opbouwt, en dat doen natuurlijk alle stemcomedians, die maken een uur. En die gaan dat uur, dat wordt heel zorgvuldig geschaafd en opgebouwd. Dus dan doen we eerst dit, dan doen we dat, en dan kom ik daarom weg. En omdat het in dat uur is het op dat moment heel grappig. Als je die grap los zou pakken, dan zou het niet werken. Nee, dat klopt inderdaad. Ja. En hij doet het. Hij heeft ook in deze show een stuk over Donald Trump. En ik heb het idee dat hij daarmee eigenlijk net zoiets wilde bereiken als wat hij in zijn voorgaande show met gun control had gedaan. Ja. En ik moet je zeggen dat zijn hele Donald Trump ding is echt heel smart. Maar de manier waarop hij ermee begint, daar neemt hij zoveel slagen om de arm. Omdat hij zich realiseert dat het gewoon, zeker in Amerika, een heel beladen onderwerp is. En dat het helemaal niet gek is dat iemand hem gewoon voor zijn flikken knalt. Ja, en ook, het moet wel bijgezegd worden dat deze special is getaped in Nashville volgens mij. Ja, inderdaad. Ja, dat zegt hij als je in New York of LA dat soort grappen gaat maken, kom je er wat makkelijker mee weg dan in het Westen. Hij begint ook dat hij dan zegt van, als je me neer wilt knallen, is nu een goed moment. Maar ik denk namelijk dat hij zich daar serieus zorgen over maakt. Nou ja, ik denk het ook, want hij krijgt natuurlijk ook, want dat vertelt hij ook in die special, hij krijgt heel veel post van gunnuts. Ja, hate mail en bedreigingen en dat soort dingen, ja. En dat laat hem niet in de koude kleren zitten. En ik ben toch ergens bang dat hem dat beïnvloedt, weet je. Ik vond die Donald Trump shit vond ik heel grappig. Maar ik vond het niet zo hard als die gun control stuk wat hij daarvoor had. Ik denk dat hij zichzelf heeft afgezwakt. Ja, en dat vind ik echt heel jammer. Want dat is nou juist waarvan ik het idee heb dat Amerika dat heel erg nodig heeft. Omdat die polarisatie is al zo erg daar, weet je. Ik bedoel, ik zag laatst een of ander onderzoek dat Republikeinen, maar 5% van de Republikeinen zouden mee kunnen leven als hun zoon of dochter een relatie had met iemand die op de Democraten zou stemmen. En omgekeerd. Dus politiek gezien is dat echt een soort van, dat hele land is verdeeld. Dus het is grappig als er iemand uit Australië komt en die gaat gewoon op die zere zenuw drukken. En ook door humor dat weer een beetje bij elkaar brengen. Ja. En ik denk dat hij dat geprobeerd heeft. Maar ik denk dat hij eigenlijk ook wel gewoon te veel Amerikaan is geworden om niet bang te worden van de... Maar ik denk ook omdat hij te big daarvoor is. Of niet groot genoeg. En in Australië. Kijk, als Seinfeld dat zou doen. Ja, misschien, ja. Dan zouden mensen wel luisteren. Ja.
Ja, misschien inderdaad, dat zou kunnen. Ja. En hij is toch net iets te veel een buitenstaander voor mensen om te accepteren wat hij zegt. Want ze kunnen altijd heel makkelijk zeggen, je komt uit Australië, je weet niet hoe het is om hier te wonen. Ja. Terwijl hij er ondertussen volgens mij al 15 jaar woont. Ja, dat klopt. Ja, weet je, dat is makkelijk om weg te schuiven. Ja. Hey, weet je wat ik interessant vind van dit soort specials op Netflix? Is dat, ik volg, en ik weet dat jij dat ook doet, comedy al best wel een tijd. En het is altijd een beetje lastig om een podium te vinden waarop comedy zichzelf kan afmeten. Als je er heel erg in zit, dan weet je de festivals en dan weet je wat waar uitkomt. En misschien ga je er wel heen en dan zie je dat. Maar als je gewoon kijkt naar de media zoals de gemiddelde Nederlander thuis krijgt, dan had je, dat is niet eens gemiddeld Nederland, maar in Amerika had je Saturday Night Live. Dat was echt een soort van het mekka voor comedy. Maar daaromheen, ik geloof dat er hier af en toe is op zaterdagavond wel eens wat wordt uitgezonden op SBS of zo. Maar je hebt toch gewoon Tumblr waar je heen kan? Waar vrijwel iedere avond stand-up comedy is? Ja, dat snap ik wel. Maar je ziet het bijna niks. Als je bijvoorbeeld kijkt naar Comedy Central ook, dan zou je verwachten dat je daar elke avond alleen maar stand-up comedy shows hebt. Nou ja, dat is waar. Dat is er niet. Moet ik wel als kleine kanttekening bij zeggen dat ik de meeste dingen vind ik niet zo leuk. Ik ben bijvoorbeeld Kevin Hart, daar heb ik helemaal niks mee. Staat ook op Netflix. En zeker gasten als Cat Williams, die kunnen voor mij meteen opsodemieteren. Die vind ik niet grappig. Ja. Hoe heet het? Oude Murphy, oude Pryor, dat soort dingen. Kijk, een Carlin kijk ik allemaal nog steeds graag. Maar van die nieuwe gasten, ik vind Louis C.K. heel tof. Ik vind Jim Jefferies tof. Ik vind Bill Burr tof. En anders dan dat kan ik niet een comedian opnoemen waar ik echt stuk van ben. Nou goed, misschien moeten we dat in een ander item een keer doen. Want ik vind het wel heel erg leuk, namelijk dat onderwerp. En ik vind dat namelijk ook, want ik weet bijvoorbeeld in de... Louis C.K. die komt uit New York. Hij komt niet oorspronkelijk uit New York, maar komt uit Mexico. Ja, inderdaad. Hij is daar groot geworden. En in zijn kielzog zitten gewoon een heleboel comedians die eigenlijk door hem groot worden. En die krijgen rollen in Louis, in zijn serie. Maar die staan in het voorprogramma van zijn shows. Die komen ook vaak voor in het voorprogramma. Laat ze even een stukje zien, bij wijze van spreken. En zo merk je dat eigenlijk zo'n hele scene wordt voortgetrokken door dat soort gasten. En daarom vind ik het zo belangrijk dat Netflix nou zoiets heeft van... wij zijn een platform voor comedy. Dus op het moment dat je je show, wat echt een jaar werk is, aan voorbereiding... dat je dat op Netflix zet, dan is het ook echt iets, weet je. Tot in het einde der dagen kun je daar terugkijken. Iedereen ziet het, iedereen lacht erom. Dat is geniaal. En dat vind ik tof, dat nu een soort nieuwe plek heeft, waar het ook heel vindbaar is. Want, weet je, dingen staan op YouTube, maar ik weet niet of dat nou zo vindbaar is. Dat gaat wel, volgens mij. Maar als je weet waar je naar zoekt. Als je gewoon een naam intikt, kom je in ieder geval fragmentjes tegen. En het idee is juist dat die hele show, dat is, weet je, dat uur, dat is gemaakt. Dat is waar de kunst in zit. Ja. Moet ik wel zeggen, ik heb wel het gevoel dat er een soort van nieuwe comedy boom bezig is. En dat komt onder andere ook door Louis C.K., maar ook door die Seinfeld film Comedian bijvoorbeeld, heeft dat een beetje op gang gebracht. Ja. Het was een tijdje weg. Het was een tijdje in seedy clubs in New York waar nog stand-up comedians. Kijk, in Nederland is het nooit heel groot geweest. En ik zou ook niet zo 1, 2, 3 Nederlanders kunnen noemen die ik nou echt super grappig vind. Het gaat heel veel mensen heel erg pijn doen, maar ik ben het helemaal met je eens. Nou ja, het spijt me. Weet je, ik kan het niet zo 1, 2, 3 bedenken. En ik maak wel een onderscheid tussen cabaret en tussen stand-up comedy. En stand-up comedy in Nederland is niet echt een ding. Tuurlijk wel, want als mensen gaan zingen, haak ik sowieso af. Rot op met je liedjes. Ik hoef het niet. Nee, sorry, ik wil niet. Leven is geen musical, opgesodemieterd. Ik wil niet dat je gaat zingen, dan kijk ik niet. Ik heb echt heel hard gelachen om Hans Theo in zijn goede dagen en Theo Maas ook. En dan spoelde ik het zangstukjes even door. Ja, maar alleen omdat het een liedje is het geen stand-up comedy meer. Daar ben ik het niet helemaal mee eens. Ik weet wel dat het in Nederland cabaret heet. Ik vind dat er een wezenlijk verschil is tussen stand-up comedy en cabaret. Ja. Nou ja, aan de andere kant, wat jij zegt... Stand-up comedy is een gast met een microfoon. Ja. En dat is de hele act. En daar moet je het mee doen. En dan moet je iets groots maken. Weet je, als ik cabaret ga doen, dan kan ik inderdaad ook gewoon een struisvogel aandoen en net doen alsof ik erop rondrijd. Grappig. Ik zat letterlijk te denken aan, hoe heet ze, zij doet dat toch, hoe heet ze nou, die panische chick die heeft zo'n... Is dat niet Plien en Bianca of zo? Nou, ik weet het niet. Verschrikkelijk in ieder geval. Maar, either way, maar dat soort Seth Gaaikama-achtige shit, weet je, dat is verschrikkelijk. Maar dat is cabaret, dat reken ik niet als stand-up comedy.
Ja. Ik vind dat wezenlijk iets anders. Maar ik vind Hans Steeuwen, dat moet je hem toch wel geven. Nou ja, voordat hij compleet gek werd, was hij heel grappig. En Theo Maassen is denk ik nog steeds wel grappig. Ik heb alleen de laatste tijd niet echt meer naar hem gekeken. Nee, ik ook niet. En ik denk dat er wel hoop is voor Nederland. Ik denk dat er mensen rondlopen die wel grappig zijn. En dat is de nieuwe garde, weet je. Niet de mensen die mediamarktreclames doen van deze wereld en andere oude. En de Jurgen Rijmans van deze wereld, die al nooit grappig waren. En nu nog steeds wanhopig grappig proberen te zijn. Maar ik denk bijvoorbeeld dat de gast is Peter Pannenkoek. Die heeft echt wel zijn momenten en die kan echt wel uitgroeien tot een grote stand-up comedian. Ja. En die doet ook stand-up comedy. Maar ik vraag me af, want ik heb me een keer laten vertellen dat de grote comedians die elk jaar zo'n show moeten afleveren, die hebben gewoon een team van 20 schrijvers. Maar die doen dat niet. Hè? Laten we even één ding duidelijk maken. In de stand-up comedy wereld is er één iemand die ieder jaar een nieuw uur heeft. Dat is Louis C.K. De rest doet er 2 jaar of meer mee. Oké, maar Louis Seinfeld, dat zie je ook in die comedian documentaire. Die gaat op dat moment grappen voor het laatst vertellen die hij al meer dan 10 jaar vertelt. Ja, dat weet ik. En hij is echt, Louis C.K. is de enige die gewoon zegt, fuck jullie, ik maak ieder jaar een nieuw uur. En hij is ook de enige die dat kan en het interessant kan houden. Ja. Andere mensen doen er 2 jaar mee, of 1,5 jaar, of 3 jaar. Ja. En die schrijven wel over het algemeen zelf hun grappen, maar op het moment dat ze grappig moeten zijn op een awardshow bijvoorbeeld, dat zie je ook met, Louis C.K. heeft altijd die Rolex om. Ja. Die heeft hij van Chris Rock gekregen, omdat Chris Rock op een gegeven moment de VMA's moest presenteren. En toen waren Louis C.K. en Tina Fey en nog heel veel anderen. Die waren zijn schrijversteam. Die hebben al zijn grappen geschreven. Want het is niet alsof Chris Rock die grappen voor zijn show zelf schrijft. Dus weet je, er zijn gewoon schrijvers die doen dat soort dingen. Maar die gasten, de echte stand-up comedians, die schrijven gewoon een jaar. Die schrijven hun grappen en dan gaan ze naar een kleine club. En dan gaan ze uitproberen. En dan gaan ze zeggen, dit werkt niet, dit werkt wel. Dat timing is alles. We hebben ooit nu gaan we echt totaal een zijspoor op. Maar we hebben ooit, voordat we Gamekings deden, hebben we een talkshow geproduceerd, mede geproduceerd. En bedacht. En dat heette de Kevin Master Show. En dat was met een Amerikaanse stand-up comedian, Tom Rhodes. En voordat die opnames begonnen, moest het publiek een beetje warm gemaakt worden. Eigenlijk hadden ze hadden lachsegmenten nodig. En dan vertelde hij een paar grappen. En wij moesten voor het publiek zorgen. Dus waren al onze vrienden die kwamen daar in het publiek zitten. En hij vertelde elke week dezelfde grappen. Weet je? Op een gegeven moment hadden ze iets van, waarom vertel je elke keer dezelfde grappen? Want die mensen horen dat elke week. Want het zijn altijd dezelfde, onze vrienden die daar in het publiek zitten. En toen zei hij ook van, ja, maar een grap is iets heel waardevols. Weet je? Het is niet alsof je even grappig bent op een feestje. Dat is wat anders dan een grap met een begin en een eind en een timing en een flow en een opbouw en een climax. Dat is iets heel waardevols. Op het moment dat dat goed loopt, dat is net als een auto. Dat is, sterker nog, het is waardevoller dan een auto. Want je kunt het is werk. Nooit dood. Het gaat nooit dood, het is werk. En daarom hoor je dat de hele tijd zo. Want zoveel hebben ze er niet, weet je. Ik bedoel, de meeste hebben gewoon... en ook als je bijvoorbeeld zo'n show van 1 uur van Jim Jefferies terugkijkt, daar zitten eigenlijk basically misschien 10 grappen in. Ja. En die worden opgebouwd en uitgesmeerd en enzovoort. Totdat, en weet je, er zitten wel segmenten in die ook grappig zijn. Maar de grap zelf, dat is 1 groot geheel. Daar heeft hij, ik denk dat er niet eens 10 zijn. En het is leuk om op die manier te kijken naar dat soort shows. En om nog even helemaal terug te gaan naar Netflix. Wat ik zo cool vind, is dat Netflix is nu aan het uitgroeien is tot platform waar je als gearriveerde comedian je show op wil hebben. Ja. En ik hoop dat ze dat ook naar lokaal gaan vertalen. Ik wil alles van Hans Steeuwen en Theo Maassen enzovoort. Heb je gekeken of dat erop staat? Heb ik niet gekeken, nee. Het zou me verbazen als het er niet op staat. En het zou me ook weer verbazen als het er wel op staat. Ik weet het niet uit mijn hoofd. Nou goed, gaan we straks naar kijken. Maar anyways, als je dus nog wat te doen wil hebben dit weekend, check Freedumb. Jim Jefferies.